Nou ja, de politie had hier in ieder geval in de den ben wij bellen we door de politie van ja, dit is wat we ontroffen hebben. En dan komt er een bestuurlijke rapportage en op basis daarvan hebben wij het besluit genomen om het pand hier achter mij te sluiten. Voor een periode van een jaar, best een schoft. Wat is daar zeg maar, de overweging dan in om te kiezen voor een jaar insteek van 3 maanden of 6 maanden? Ja, 3 maanden doen we vaak bij marihuana, hash. En jij hier bij heroïne dealen. Maar hier hebben we het over een cocaïnewaskerij. Dus net alleen maar, het verkepen van drugs om mensen. Maar gewoon het fabriceren om ze dan nooit verder te distribueren. En dat betekent dat het toch een vrij ingrijpende zaak is. Waarvan je dan ook passende maatregelen van nemen. Want er zijn mensen uit Nederland aangehouden, mensen uit Colombia. Colombiaan hier in Noord-Friesland. Doet ik dat leers, dacht ik echt van, huh? Ja, maar daar hebben we in Costa ik al in ieder geval hand van de DSI. Er waren toen Mexicaan bij belutsen. Ja, de internationale drugshandel is een internationaal bedrijf. Mooi mensen die specifieke kennis nodig hebben om dat spul hierheen te krijgen en om het te fabriceren en geschikt te maken voor consumptie. Nou ja, dat weet net als niet. Die wennen. Dus dat met de mensen bij die daar doel hebben. En dat jouwt ik al om dat we hier te krijgen hebben een internationale organisatie die een miljardenbusiness heeft en die dan ik zijn tentakels in Noord-Friesland uitstrutsen had. Want doet jou het jaren, kun je het luwen, zeg maar? Want ja, er wordt wel zijn van drugsfabricage, et cetera, loopt steeds meer naar het noorden ta. Maar ging je dit hier in Oudwoud verwachten? Nou, maar voor nu wordt het net zo gek vol een beetje in het werk. Dus we weten natuurlijk dat het hier een landelijk en rustig gebied is. Waarbij je in bepaalde locaties mooie gongen in kennen zonder dat iemand het in de gaten heeft. Die mensen zijn gebaat bij rust om hen heen. Wel, ik ging gesodemieten, ging in bezwierschrift in Tjeen of zo wat. Of melden hun om bij de lokale carnavalsvereniging. Die mensen zijn nog heel erg op zichzelf en die hebben nergens les van. Dus dat het hier ideaal is voor hun om hier hun te vestigen, dat leeuw ik wel. En dus in die zin vernuwt mij dat ik net. Nou, is dit een best wel groot ding in de zin van een cocaïnewaskerij in een gebouw hier in het Noord-Eersten. Zet het echt nog weer de gemeente te oren stappen in de zin van, misschien moeten we nog eens op oren plakken en pasten, omdat de politie bijgelijks dit al wel sinds oktober al op het spoor weer. Ja, dat weer dus een landelijk onderzoek, wat wij als gemeente net bij belutsen binnen, want wij gaan net over de strafrechthandhaving. Dat is echt onder het ministerie en de politie. De mensen die er verstand van hebben. Wat wij natuurlijk al langer doen, is mensen wachtmaatje op het boetegebied van een squatter of een pleert die het leeg zit of zo wat. Ja, wees wacht voor de hierder die het jou krijgen, want dat kennen wel eens mensen wezen die het wat oors in de holle hebben als wat jou willen. En als je één keer ja zou hebben, zien dit soort figuren, dan zit je erin. Dan kan je er net meer uit. En het liet hem Sjennik in de rest van het Nederland, ja, liquidaties binnen onder water van de dag. Dus je kan maar beter nee zeggen. Ik al word jongen heel wat jild voor de eigen houden. Doch het net. En die bewustwording, daar zetten wij vooral op in. Dat ik u staak together met de politie, maar ik moet als meester van bijvoorbeeld Iepenbieren werken, zodat die ik goed Iepen eigen eer houden voor de omstandigheden, maar vooral ik mensen waarschuwen. Dan nog even afsluitend. Je hebt als gemeente, zet je daar dus best wel op in dat ondermijningsing in. Je hebben er nou verkeerd om het hele pand behalve het wenhuis te sluiten. Wat is daar de uitdaging in West? Nou ja, dat pand is gebruikt voor die fabricage of voor die raffinage van cocaïne. En daar gebeurt ik. Het wenhuis valt daar boeten, dus dat sluiten we dan ik net. Want een jaar lang net gebruik van wat je kennen, is natuurlijk best wel een ingrijpende maatregel. De politie had nou dit onderzoek opstart. Verwacht je dan hier in de omkring nog meer? Omdat er bijgelijks op een watereiland cocaïne ongespeeld. Het ligt op het heden wel haast. Onnodig van de Duitsers ook krijgt zijn. Nou ja, de moordaanslagen in het criminele circuit. Het jouwt aan dat hier iets aan de hand is in ons land. Wat mijn positie als burgemeester en die van de gemeente natuurlijk 4 uur stijgt. Wij worden geconfronteerd met de uitwassen van wat er fout gaat in deze verhaal. Daar hebben we maar van dwaan. Maar de oplossing ligt natuurlijk net bij u. Die zullen echt in Den Haag en internationaal worden maken. Wat wij dwaan kennen en wat wij dwaan maken is meestal wachtblijven, waarschuwen, traap je er net in. Ik kan je in korte tijd heel soort geld verdienen, maar ter beschikking stellen van je score of je plaats. Doch het net, want dit bent niets ontziende criminelen die nergens om jou. Je moet er nog wel 4 keer nooit denken van je daar ja zien zeggen. Jouw er nog berusting dat er bij deze zaak geen enkel persoon uit jouw gemeente of in elk geval uit Friesland bij belutsen is? Aan de ene kant wel. Aan de andere kant ik net. Het blijkbaar kan dat dus helemaal zonder lokaal contact gebeuren. Dus dat jou ik onder het gemak van mij dat gebeurt, mij dat plak vindt. Dus
Ja, dit is zo internationaal dat ze hier gewoon geen mensen nodig hebben voor het werk om hier te doen, stel ik me zo voor. Ja, aan de ene kant is dat mooi dat er geen eigen mensen hier slachtoffer worden binnen. Maar ja, die cocaïne rotzooi, dat daar is natuurlijk een heel soort mensenleven zo. En ja, daar moeten we echt om denken, jongens. Moet je net te naïef in wezen.